Beste vriendinnen en vrienden, beste troefziekers en waarheidszoekers, beste wakkere leeuwen van mij, Gino terug van Friends for Truth. Een klein nieuw filmpje voor jullie aan de hand van Tarot by Janine. Ik vond het wel interessant terug wat dat ze vandaag deed. Ik heb trouwens nog een paar andere dingen dat ik ook nog zou willen compileren met haar. Maar eigenlijk legt ze dus wat dat zij noemt de grote zodiac. Dat is eigenlijk een grote kaartlegging in feite. Rond enerzijds te weten, oké, waar staan eigenlijk de zwarte krachten, de slechteriken, de demonen, welke machten hebben ze nog, waar staan we eigenlijk? Maar dat is inderdaad altijd maar de grote vraag. Aan de ene kant zijn de witte krachten aan het controleren. Dan zien we terug chemtrails en alle soorten andere zaken. Dat we zeggen, ja, hoe is dat nu toch mogelijk? Dan zien we terug inderdaad in Australië en in andere landen. En zien we dan volop de mensen uit elkaar geslagen worden. Echt op een ongelooflijke, onmenselijke manier. Ja. Kortom, het is heel moeilijk. Dus we gaan luisteren wat dat Tarot by Janine doet met haar kaarten. Dus ze legt eerst de grote zodiac in feite op, laten we zeggen, de witte krachten. Dus de goede, de zwarte krachten, de slechteriken eerst. En dan gaan ze eigenlijk compleet opnieuw beginnen. En gaan ze dus diezelfde zodiac leggen op de witte krachten, op de goede, onze alliantie. En aan de hand van dat ga ik dan kijken of ik hier en daar wat opinies herken ondertussen het systeem dat we gebruiken. We gaan starten met het schermtedeel zoals altijd. Voilà. Hier gaan we. Voilà mensen, we gaan ermee beginnen. Jullie kennen ondertussen, of toch de mensen die al een keer geluisterd hebben. Janine van Canada, dus eigenlijk iemand die reeds meer dan 40 jaar eigenlijk de kaarten legt. Ook voor gewone mensen die eigenlijk uit de familie komt van mediums en zo. Ook al zeer, zeer gekende dame in Canada. Dus haar grootmoeder, dacht ik, die ook enorm gekend was in Canada. Dus het komt eigenlijk uit dat milieu. Ze is ook in feite een beetje met Indiaans bloed. Dus ja, kortom, toch een dame die interessant is om te beluisteren. Dat is een andere visie, ten opzichte van visies zoals Cliff High of Greg Hunter of andere mensen, Michael Jaco, Street Fighter, noem maar op, dat we dan aan beurt laten komen. En zo kunnen we hopelijk naar een juistere visie gaan van wat er echt aan de hand is. Van, ja, gisteren was ik ja, dan wil ik toch eerst een keer zeggen, want ik ben daar zo blij voor. Gisteren hebben we dus in de middag met echt goede vrienden kunnen doorbrengen eigenlijk. Mensen dat we leren kennen hebben eigenlijk door ja, heel die situatie waar dat we nu in zitten. Verleden jaar, ik dacht in april van 2020, hebben we elkaar leren kennen. Toevallig zaten we aan dezelfde tafel en van het ene kwam het andere. Kortom, dat zijn we ondertussen van de beste vrienden uit. Dus je verliest in feite enorm veel mensen. Dus ja, dat is dan van gelijk wat, van sportclubs en dergelijke, maar ook binnen de familie, die niet meer akkoord gaan met hoe dat je denkt. En zeker als je wakkere leeuw bent op dit moment, is het zeer, zeer moeilijk voor ons. Maar je krijgt dan aan de andere kant zo'n godsgeschenk, zoals die 8 mensen, we waren bij wij erbij, dus met 6 andere mensen, samen eigenlijk, dus met 4 koppels. Ja, het is gewoon een godsgeschenk, mensen, dat je zoiets kunt meemaken. Dat we gisteren hadden dan ook al geluk met mooie weer. We hadden dan het geluk met het enorme mooie omgeving waar we zaten. We hadden het geluk voor prachtig eten te krijgen en drinken. Maar de vriendschap, de goede babbel, uiteraard op hetzelfde niveau kunnen praten met elkaar. Allemaal zeer super wakkere borsten die daar zaten. Dus ja, ongelooflijk mensen. Dus dat wilde ik toch eerst een keer vastleggen op een filmpje voor de toekomst, dat ik dat zeker niet vergeet. Want ik ben op dit moment nog altijd super gelukkig. Het deinst dus na bij mij. Het gaat niet weg en dat is fantastisch. Dat is echt je energie die eigenlijk echt, ja, je enorme energie wint. Je trilling gaat enorm omhoog met zulke zaken mee te maken, mensen. Dus ik raad jullie eigenlijk allemaal aan om ook te proberen, om ook in te gaan op nieuwe vriendschappen, nieuwe mensen die zich aandienen. En dat je daar ook inderdaad ook zulke goede zaken mee kunt hebben, zoals dat ik gisteren het geluk had om te kunnen hebben met compleet nieuwe vrienden. Behalve één iemand die ik al langer kende. Maar ja, fantastisch in feite wat dat we daar meegemaakt hebben. Goed, nu gaan we verder met Tarot by Janine. Hi there, welcome back to Tarot by Janine. How's everybody doing? I'm doing really good. I had a nice time meditating today by another favorite tree. Ja, dat is misschien ook wel interessant. Ik ga dat ook een keer op een moment proberen te doen. Dat
dat ik dus een hele grote boom uitzoek ergens waar dat ik graag kom. En dat ik inderdaad, het blijkt dus van vele mensen, als je dus inderdaad je echt intuned op die bomen, op die hele oude bomen, dat je dus inderdaad ja, je zaken daar kwijt kunt en inderdaad ook intuïtief bepaalde hele goede berichten kunt krijgen van die bomen eigenlijk. Dus ik ga dat ook doen, maar zij begint dus met te zeggen dat ze gemediteerd heeft met dus een nieuwe boom, was is verhuisd, Janine in Canada. En dus haar oude boom heeft ze moeten inderdaad achterlaten. En ze heeft dus nu een nieuwe hele grote boom gevonden waar dat ze nu mee aan het mediteren is. Artemis, because I moved away from that tree, but there's a couple of incredible, well, there's the whole neighborhood, my whole neighborhood's full of beautiful trees, but in particular there's two, and they seem to protect my house. There's two up the front and one right behind, right in my bedroom window. It's wonderful, and that one really feels like that's going to be a good friend of mine. But I did some meditation. Dat is denk ik de nieuwe wereld ook. Mensen gaan zodanig intuïtief worden. We gaan echt weggaan ook van slecht voedsel. Fluoride niet meer opnemen. Dat is natuurlijk gigantisch slecht. Stop met tandpasta met fluoride. Stop met het drinkwater te drinken uit leidingwater. Want dat is dus echt zeer slecht, mensen. Ga er op zoek naar eventuele waterfilter die je kunt gebruiken. Of ga op zoek dat je het eventueel via laten we zeggen, goed water die in bepaalde flessen zit op te nemen. Maar stopt in elk geval met dat leidingwater. Niet voor je te wassen en dergelijke, maar bedoel voor te drinken. Alles wat daar binnenkomt in je mond in feite. Stop daarmee, mensen, dat je intuïtie terug kan komen. Dus dat zijn allemaal zaken dat we in de nieuwe wereld heel normaal gaan vinden. Dus mediteren met zeer oude bomen die inderdaad, daar meerdere eeuwen staan soms en zo verder. Dus we vergeten dat het echt levende wezens zijn die ons ongelooflijk veel kunnen leren. On the Arizona situation that came out that everybody of course wants to know about, like what did I get about that, because of course I watched the painful deliberation. I mean, they make it so hard, first of all, to even understand, and secondly, like I can't even imagine like the roadblocks that the Democrats really put in front of who was trying to make. Nu heeft ze het over dus de audits in feite in Arizona, dat ze dus zegt dat inderdaad die county wilde niet meewerken, maar natuurlijk het zijn allemaal demonen zelf die echt de fraude gedaan hebben. Dus uiteraard gaan ze de routers niet geven van de Dominion computers en zo verder. Dus dat is een gigantische strijd geweest tussen de Senaat van Arizona met de Maricopa County, overheden daar. Maar goed, finaal zijn ze dan toch inderdaad vrijdag namiddag blootgekomen. Er was een publieke senaathearing en dat is allemaal blootgekomen. Ja, we hadden het gisteren ook over, dus de mainstream media durfde eigenlijk nog zeggen, dus dat ze nu zeggen, na de audit kunnen we nu met zekerheid zeggen dat Sleepy Joe de rechte president is. Ongelooflijk, dus de realiteit is helemaal anders, dat ik uiteraard gezien heb. We hebben dan ook de Trump-rally gehad zaterdagavond, waar hij al de cijfers effectief op het scherm heeft laten zien. Als je die Trump-rally niet vindt, je kunt bij mijn Telegram of MeWe of Facebook heb ik ze ook daar geplaatst, dat je direct link hebt om de Trump-rally eventueel te volgen. Dus ja, het is ongelooflijk, maar gisteren zei Ruben, mijn vriend ook, een van mijn vrienden, zegt hij, de mainstream media, dus de media eigenlijk, zijn op een punt gekomen, de point of no return, zoals Ruben het uitlegt. En dat is eigenlijk, inderdaad, ze hebben zodanig veel gelogen en zodanig inderdaad in mensenmishandeling en zo verder gebracht, dat ze eigenlijk nu niet anders meer kunnen dan tot er dood eigenlijk, en het zal zeker hun dood zijn, ik doe dat niet altijd letterlijk, maar zeker de dood van hun systemen, zullen ze moeten doorgaan en ze hopen dat ze nog iets kunnen redden, maar ze gaan niets kunnen redden, want het is volledig verloren voor hun. Maar dus ze kunnen eigenlijk ook niet terugkeren. Dat is een beetje waar dat ze in zitten op dit moment. Deliberation. And I know it's not just Democrats either that are trying to block it, but it's like they just don't want everybody to know that those machines, you know what I'm talking about, are absolutely fraudulent. I mean, it's absolutely so obvious. So what I got when I was meditating out there, because that could have been quite disappointing to people, how the mainstream media spun it, but of course that's what we expect them to do, right?
I got that just wait. That's something that'll be absolutely cleared up. That is not, I didn't get any urgency around it, or even like, I got just wait and be patient. All of it's coming out. I got such a calm feeling about it. So you guys just be patient. We'll look at it in about a week. That was the feeling I got. We'll look at it in a week. Yeah. And a lot more things will come out. Just things are happening, people. Seriously, I feel so good after I had that sit down with another tree friend. Okay, they really, really give me lots of input. And I'm telling you, we are okay. We're going to be okay as humans. Now, just because I do get a lot of people writing me these days, and they're like really fearful that they're being duped, that there are no good guys, or... Ja, dat heb je overal. Hè. Dat heb je bij ons binnen de wakkere leeuwen ook. En dat is ook logisch, want we moeten eigenlijk een puzzel samen proberen te stellen. Die bestaat uit 1000 stukken, bij manier van spreken. En we hebben er misschien maar 10 of 15 dat we effectief kennen. En daar moeten we dan proberen eigenlijk een beeld van te maken, mensen. Dat is dus gigantisch moeilijk. Dus het is ook logisch dat er een aantal wakkere leeuwen op een bepaald moment ook een klein beetje hun moed verliezen. En denken, ja, bestaat die alliantie nu wel? Wat is dat nu eigenlijk? Wat is dat dan allemaal? Klopt dat wel nog allemaal? En die dan inderdaad zouden overlopen naar de andere kant voor te zeggen, ja, dat bestaat allemaal niet. Dus het is een keer goed dat we luisteren naar Janine, die daar de kaarten op legt. If the good guys are in control of a lot of things. I mean, every time I look, it looks like a good guy op. UN's looks like it's being somehow puppeted by the good guys. I mean, even a lot of what's going on in Australia. I don't think all of what's going on. I mean, that's just, we're going to do a deep dive on that, Jean-Claude and I. For now, we're not going to look specifically at things like that. What I'm going to do is a zodiac spread. Remember those big zodiac spreads I do? I'm going to do one on the bad guys to see where they sit. So what we're going to call the dark hats. We're going to do a zodiac on just where are they sitting in all of these different areas. How powerful are they still? What's their agendas looking like? You know, are they... Dus zoals ik aankondigde in het begin, had het eerste leggen is dus inderdaad op de baddies, op de hele slechte demonen en welke macht hebben ze nog. En naderhand gaan ze dan in leggen op de witte krachten, de hele goede alliantie die ons in feite aan het redden is. On their last legs like we've been getting, or do they got a whole bunch more dastardly plans for the human race? We're going to have a look. And then we're going to do, so it might be a bit of a long video. We're also going to do a zodiac on what we call the white hats. Okay, and we're just going to make sure their plans for humanity aren't just to get in power and enslave humans as well. Right, just to be sure, okay, because we don't really trust anybody right now, do we? Now, I'll be honest, I feel good about White Hat Alliance. I feel there is a White Hat Alliance, and I feel really good about Mr. T, but that's just me, right? Let's see what the cards want to tell everybody. Ja. Dus ik geloof wel in de witte alliantie, ik trouwens ook, ik sta daar volledig achter. Mensen, en Mr. T, je weet wie dat we bedoelen, dus ik sta er ook 300% gewoon achter. Maar zegt ze, ja, we vertrouwen niemand op dit moment, en ze heeft gelijk ook, en we gaan er toch de kaarten op leggen, ook op de goede alliantie, zegt ze. Volledig mee akkoord. Those are just my opinions and what I feel. But let's have a look. We'll start with the bad guys. Let's start with the dark hats. I've been calling them the dark hats. The baddies. There's a lot more names we could call them, but we'll get in trouble. So we're going to just call them that. So I place a card down for every sign of the zodiac. And if you're an astrologer, or even dabble in astrology, this should be interesting for you, right? So each one of these placements is clarified by the opposition, the opposite card to it. So they clarify the other ones. That's how it's aspected. Because cards are, you know, the meaning of the card really comes clear when you see what's around it. Just the card itself doesn't always mean the same thing. It can be the good version of that, the bad version, and is it saying do more of this, do less of this, or
this is somebody's archetype, or this is an. Nu legt ze uit in feite een stukje uitleg over hoe dat je de kaarten moet lezen eigenlijk, hoe dat zij de kaarten leest. Dus zegt ze, elke kaart is zeker niet altijd hetzelfde betekenis. Ook zien naast wat dat ligt, onder wat dat ligt. Hoe dat het aspect, ja, dat is dan waarschijnlijk hetzelfde als ze het nu bedoelt. Dus het is eigenlijk enorm moeilijk, gaan ze zeggen, en enorm ingewikkeld. En jaren na jaren na jaren. En ook het talent, en waarschijnlijk ook degenen die overgegeven zijn van haar voorvaderen en voormoederen. Dus dat ze heel goed weet hoe dat ze dat moet interpreteren. Influencing a situation. There's so many ways you can, it's like a word in a sentence. That's how complex tarot is a language. And it's obviously a very intuitive and creative language. So it's like learning a whole new language. And so you can't simplify it and say, well, the devil always means this and the hanged man means that. No, not at all. What's around it, what place it was in, makes a huge difference to the card meaning. Okay, so we've got now this would be the house of Aries. So I'm going to call each placement a house. That's how you talk about the zodiac spread, right? So the house of somebody's ego, because that's the house of Aries. So this would be the dark hat's ego. Okay, so how are they portraying themselves in the world? Because if that was an individual person, it would be their ego self. But I mean, groups have ego selves too. Okay, so we're gonna kind of simplify it and just say this is the ego of the dark hats, what they're putting out in the world. Okay, the magician. Okay, isn't that a riot? So the way they express themselves in the world, so how we see them, is through the media. Okay, so their biggest, the very biggest tool, and it's probably been this way since the beginning. Het eerste zegt is natuurlijk een grootste tool, wapen eigenlijk, zou je kunnen zeggen, dat de slechte krachten hebben in feite, is uiteraard de media. Dat ze dan spijtig genoeg voor ons ook nog een keer 99,8% bezit zijn van in feite 6 grote families. Uiteraard met onderverdelingen in feite die volledig aan elkaar gelinkt zijn. En uiteraard, ja, iets dat volledig van hun is, gaat uiteraard nooit in ons voordeel praten, maar altijd maar in hun voordeel, uiteraard. Beginning of the conception of media, okay? The media, that's their biggest weapon and the biggest tool in the way they express themselves. And also that card's very tricky. Okay, so they present themselves how they need to out in the world to get away with what they get away with. So of course, they're not based in any kind of truth or reality. They don't really have, a definition, as it were. Okay, so here we've got, now this is how they're presenting emotionally. Okay, it's an interesting way to do this, but you could also say, how are they presenting financially? Because it's the second house of Taurus. So this was the house of Aries, this is the house of Taurus. Finances, that makes more sense actually than emotions for this bunch. Okay, because I don't think they have any emotions. Yeah, that makes sense. Okay, so we've got the Page of Swords. Okay, so they're not doing so good in finances. Dus wat zegt ze? Dus het tweede huis dat ze dat bekijkt, hier blijkbaar dat hier, dat dingetje hier, is blijkbaar het financiële huis dat ze dat bekijkt van hun. En zegt ze, ja, het ziet er eigenlijk heel slecht uit voor hun. Hun financiële toestand van de zwarte krachten is zo goed als kapot, is zo goed als afgebouwd. Across from it, they've got the Fool. So they've got the Page of Swords and the Fool. So pages are small. Okay, a financial card, you want it to have a lot more clout than the page. I think a lot of the money they have is just air, because Page of Swords is air. That's an air sign, and it's a very minuscule air sign. So it's the very beginning of something. I think they're out of money. I think that they're faking it till they make it. We got the Fool across. So they're faking it till they make it. They're out of money. They're presenting zonder hout. lies, and they're using the media for their personification and how they
how you see them in the world. Well, that makes sense. And Ze zijn zonder geld, maar ze blazen natuurlijk met de media zoals dat wij. En natuurlijk ook een beetje met een, ja, like in Australië, met wat vechterspolitie en wat vechterssoldaten, die toch nog altijd aan de verkeerde kant blijven staan. Of die misschien ja, ook tot diezelfde bloedlijn behoren in feite, maar op een lager niveau. Die dan maar verder en zo denken wij dat ze nog macht hebben, maar eigenlijk is die macht is veel meer blazen dan dat echt macht is. by the way, across from the magician is the Hierophant. So their main objective is control. If you want to run an incredible event, there's no better way than Touchcast. Touchcast creates the illusion. Yeah, all of that we knew. We knew that, but it's really cool to see it, reading. It's really cool. Okay, this is interesting. So what they're focused on and their intent, their focus and intent, because that's the house of Gemini. What they talk about, think about, focus on, what they want to manifest, the devil. Okay, so their spirituality. Dus in feite hoe dat ze zich eigenlijk voorstellen, waar dat ze geloven, waar dat ze eigenlijk achter staan, is eigenlijk de duivel. Het is dat wat ik altijd satanische demonen noem, ratten in feite, krapul. Ja, sorry voor de woorden mensen, maar ik heb er geen andere woorden voor in feite. Dat zijn sowieso zeker geen mensen, dat is duidelijk. We gaan moeten afwachten wat ze eigenlijk echt zijn. Maar het is duidelijk dat ze geen emoties hebben, dat ze echt in slecht zijn. En dus dat is eigenlijk wat dat ze zijn. Dat zie ze hier in feite met deze kaart. If you could call it that, and that they would think of it that way, I guess, is very centered around, their demonic practices, right? And what they worship and focus on is accumulation of money. Okay, so the Queen of Pentacles, she's across from the devil. In feite dromen ze maar van één ding, altijd maar meer en meer geld. En ik plaats daar nog bij en altijd maar meer en meer macht. Dat is het enige wat die mensen... Sorry voor de verkeerde woord. Dus de demonische ratten in feite willen. Right, so they're clarifying each other. The Queen of Pentacles manifests and sits on a great wealth. Okay, and she's very interested in wealth. And in a good way, if she's well aspected. So she can be a wonderful card, but it's across from the devil, so it's not aspected well. So now it's the dark side of her. So the dark side of her is she's a hoarder and she likes to accumulate power and wealth, not necessarily for good. So she has power over others. Okay, so that's the bad aspect. Alleen maar macht en geld interesseert So hem. she's like selfish. Controle. Self-centered and likes a lot of stuff and money for the sake of money, right? The devil is across from it. So that makes a lot of sense. Okay, now this is in their home, so their home turf, so their organization, the root of their organization, because we're talking about a group, right? Obviously an organized group. Don't kid yourself. These guys spent years and years and years and thousands of years organizing and working towards what's happening right now in our lifetime. all of their plans led to this moment in time, and they're losing. Ja, ze zijn volop aan het verliezen, die mensen. Ja. Okay, they're not going to win, but everything they did was working towards. Ze kunnen niet winnen. Okay, and they're on the losing end of it, absolutely. But let me tell you, this is what they've been doing, for generations and generations in these blood families. Okay, so we've got the Four of Swords down at the. Okay, so a lot of their. This is interesting. The Four of Swords, something's underground. A lot of their people, the ones that are left. Salwa is hungry. Aren't rounded up, aren't compromised, aren't being used by the good, strong-armed, all of these kind of things that I see happening. Okay, they're underground, they're hiding, maybe even off planet, but I'm thinking underground when I see that card. So there's a lot of people that a lot of them have hid away. They know they've been beat, so they've gone underground. Okay, and we've got the eight. Volgens Janine zouden er heel wat van die zwarte krachten, dus de hogere op natuurlijk, dus die van boven,
aan de piramide zitten, zouden op dit moment eigenlijk onder de grond, want ze hebben uiteraard hun tunnels en hun hideouts. Dat weten we ondertussen. Er worden heel wat van die aardbevingen op 10 kilometer, 5 kilometer en zo, zijn allemaal die tunnels wereldwijd dat ze doen ontploffen, de goede krachten. Maar ja, ze zijn blijkbaar ook volgens Janine nog hideouts, dus tunnels en andere toestanden dat de witte krachten nog niet gevonden hebben. En daar eigenlijk zitten ze nu weggestoken eigenlijk, omdat ze weten dat ze verloren hebben. Nee, ze hebben gedaan. Dus, dat was like met de nazi's, als Hitler en anderen in hun bunkers weg begonnen te steken. Ja. Ja, dan wisten ze dat eigenlijk dat al gedaan was, maar ze lieten maar de gewone demonen van hun, lieten ze maar verder doen, terwijl dat zij zichzelf wegstaken. So they've gone underground to somewhere that they feel safe, and it's a place that hasn't been discovered by the good guys yet. Isn't that interesting? Okay, so we've got the Emperor here. This is in their creativity and their, because it's the house of Leo. This was the house of Cancer, so the house of Leo. So things that Leos talk about, creativity, children. Okay, so we've got the Emperor. So they make a business out of children. And they're in the business of. Ja, ze zien in feite dat een grote business, en dat weten we ondertussen natuurlijk door adrenochrone en door kindermishandeling, laten we zeggen, handel en mensenhandel in het algemeen, dat de grootste industrie ondertussen was van die demonen. Veel groter dan drugs in feite. They don't have creativity of their own. We've got the hanged man there, so it's on hold until they can steal ours. Right? We have a big boundary there around creativity, and they make a business out of children, and even their own children. Dat weten we ondertussen ook al, maar ja, ik weet dat toch, maar het komt erop neer dat ze eigenlijk zelf geen creativiteit hebben, die demonen. Dus de bloedlijn die dat blijkbaar niet heeft, we gaan dan nog zien dat dat inderdaad waarschijnlijk een mengeling is met buitenaardse wezens die hier inderdaad op deze aarde geweest zijn en nog altijd zijn. En dus die mix heeft geen creativiteit, kan eigenlijk maar juist routine volgen. En eigenlijk de mensen hebben een enorme creativiteit. Kijk maar, bij elk probleem dat we hebben, vinden we altijd inventief hoe dat we het weer moeten oplossen. Nee, dus echt, ja, de mensen zijn ongelooflijk creatief en ongelooflijk inventief. Think about it. They SRA and utilize place their children in different places. Ja, zelfs hun eigen kinderen misbruiken ze. Gloria Vanderbilt. Ja, Gloria Vanderbilt, ja. Okay, and the way she had hem maar een keer gaan opzoeken, and mensen. just how she was as a human. I'm pretty sure she was a demon actually, and I think I deep dived on her. She was a demon possessing that body. She was no longer human. And actually, if you looked at her eyes and saw any interviews with her, she was absolutely a frantic energy, and sort of like stuck in this body. Yeah, she was totally a demon in a body. Yeah, yucky. And I got the same energy when I channeled and did a read on Somerset Belanoff. They're very similar, Frank. Ja, Somerset Belanoff, moet je maar een keer gaan googlen. Oh ja, of DuckDuckGo mensen, als je de hoesting voor hebt, niet dat ik het echt aanraad. Ook een gigantische demon. En dan ook Gloria Vanderbilt. Dus ze weten dat er een van haar kinderen eigenlijk, ja, ze zeggen wel, zelfmoord heeft of zo. Maar ja, dat is een moord geweest natuurlijk. En dan een andere kind die dan ik denk van man naar vrouw gebracht is. En dan die andere die daar, die slechte, heel slechte journalist, ik denk het CNN of MSNBC, ik weet het niet juist, die haar zoon is eigenlijk, ja, kortom, het is echt, ja, demonen. Nee. I think Somerset Belanoff pulls it off better. Gloria Vanderbilt, yeah, she wasn't pulling it off that good, if you want my opinion. Right, but Somerset Belanoff, I don't know, brilliant entity and horrifying entity. I'm not saying I like her or anything. I'm just saying, wow, like what a fascinating creature. But yeah, Gloria Vanderbilt was just plain evil and creepy. Okay, so here we've got the Eight of Cups, the Eight of Cups. This is in the daily routines. That's the house of Virgo, so your daily routines. Across from the Nine of Pentacles. So these guys, this is why a lot of their
false, and you know, those flappy things that they've been trying to pull off. And they're sort of you know, the kind of disruptive things they like to do in society to wreak havoc. Okay, they haven't really been doing so good. So it didn't do the kind of damage they were hoping it would do. And this card is like dysfunction and fear and like, so I think they're in really bad shape here, looking at that. Now, Ze ziet eigenlijk de macht heel laag en dat ze in een heel slechte toestand zitten, de zwarte krachten. Dus zeer goed voor ons, die mensen, zeer goed voor ons. Crossroad, we've got the 9 of Pentacles. The thing that's the most fearful to them is that we are absolutely defending our independence. So the more people defend their independence, these guys have to crawl away in their hole. The more we do not comply, the more they got to crawl away in their hole. So holding strong independently and saying, no, we don't comply to this. Okay, that's really what we got. That's what we got, folks. We got the word NO to the dark side. Okay, we literally, we have to just stand in the no. Nee, we zeggen nee en we staan op, mensen. That will absolutely. We zijn niet meer akkoord om slaven te zijn. Yeah, that's the last thing. Businesses have to too. They have to say no. You're out of line, government. Why listen to the government when they're absolutely tyrannical and demonical? Het is belangrijk, dat is de boodschap dat ze nu brengt naar zoals nu in Nederland, 25 september, dus zaterdag. Dus dat nu niet en wel inhenten, dat die QR-code moet gevraagd worden. Hoor je toch mensen, horeca, businesses, al die kleinere economische zaken, in feite handelszaken. Je gaat allemaal verliezen, mensen, je gaat allemaal verliezen. Je ziet dat toch een keer in. Je moet gewoon keihard daartegen gaan. Dat zijn wetgevingen die niet correct zijn. Dus je moet gewoon tegen die verdeling tussen ingeënte en niet ingeënte mensen. Dat is, je voelt dat toch aan dat dat niet correct is, mensen. Dat kan toch niet. Allee, gebruik toch een keer jullie verstand als je die nog hebt. Gebruik toch je verstand, zeg. Why on earth would you listen to them? So de you overheid. turn away your clients because you've got to do something illegal to let them sit in your establishment, okay? You're going to turn your paying clients away, okay, because the government told you to, and they're letting you take the rap, because when all the suing starts to happen, and it'll happen, it's those people that turn these people away that are going to be in the big trouble. It's unbelievable to me that they would even put up with it. If you own a business, get together with other business owners in your hood and all say no together. Say, no, we're not doing that. That's absurd. It's absurd. Yeah, it's really that simple. Okay, so we've got the Hierophant here. So this is in the house, the 7th house, so relationships. Well, the relationship they have with the rest of us humans is they want to be absolutely the controllers. Right? They're the controllers. Okay, so that makes sense. In all their relationships, they're the controllers. They're absolutely the Hierophant, so the Pope. So they're lording over. Okay, and it's badly aspected with the magician. So they do it, obviously, you know, in that demonic way to just have all the power in any relationship they're in with anybody. Yeah, because we're not, you know, we're just a means to an ends to them. We're just food, we're just entertainment. Ja, het is keihard in feite, maar wij zijn gewoon, voor hen zijn we letterlijk zoals de koeien, dat wij spijtig genoeg ook op soms op een hele slechte manier behandeld hebben of behandelen. En andere dieren die we compleet verkeerd behandelen, in feite, zijn wij eigenlijk letterlijk ook de koeien voor hen. Of de kippen, of de zwijnen, of noem maar op. Het is misschien keihard dat een andere mens, zoals ik dat durf zeggen tegen de andere mensen, maar dat trekt het mij niet aan. Hij moet maar wakker worden als hij het niet verstaat wat ik aan het vertellen ben. Dat is zo, mensen. Wij zijn in feite het voedsel voor die demonen. En dat is zowel op energetisch vlak dat ze van onze emoties genieten, omdat ze ons angst en andere zaken aanjagen, maar ook letterlijk zijn we voedsel voor hen. Dus word wakker, mensen. Sorry, niet voor de wakkere leeuw natuurlijk, de wakkere leeuwinnen. Uiteraard enkel voor de slapers of de gehypnotiseerde mensen
die nu voor het eerst beginnen te luisteren naar mij. We are definitely not seen as equals to this bunch, well, obviously. Okay, now this is them in the house of, so that would be Scorpio. I think everything that they base their whole sort of entire essence on is literally just acquiring and satisfying their carnal needs. So it's a very unevolved energy to be in. And that's what that feels like there. Nee, their carnal needs wil zeggen hun noodzaak aan het eten van vlees en dus wij zijn het vlees. The fool across from the page. It's almost like Nog een keer, vandaag is het een beetje veel hoor met de reclames. Denk je eraan om van job te veranderen? yeah, it's so unevolved. I think humans are a lot more evolved than this bunch. And if you'd have to be a really young soul to end up selling your soul to the devil. I mean, actors, actresses, if you think about it, they're so concerned, you know, the ones that want to be or have a desperation to be world famous or, you know what I mean, going after that kind of shallow sort of end game, in my opinion. I mean, it's cool to be known and everything, I get it, right? But I'd rather be known because I deserve and earned it, and not just because I had really good advertising and I sold my soul to the devil, so I got the right publicity team. Do you know what I mean? I'd rather earn it from things I literally did for the good of humans, you know? And that's not what's happening in Hollywood. We moeten het echt verdienen als je nou zo wel gekend zijn, maar ja goed, wat zei je daar eigenlijk mee, ook niet veel. Maar als je dan toch zo wel gekend zijn of toch wel faam hebben of zo, of ja, noem maar op. Ja, dan moet verdienen, zegt Janine. Ze heeft daar gelijk in. Bedoel je niet dat je je ziel aan de duivel verkoopt en dat je het dan automatisch krijgt. Nee, zo werkt het niet. Places like that, right? Of course not. Okay, so here we've got the Queen of Pentacles. So now this would be the house of Sagittarian. So philosophies, and it goes again, now we just go the other way. So their whole philosophy is around abundance and acquiring, and not necessarily for good. It's all just selfish gain. They just want to gain. Okay, it's really interesting though with this Eight of Pentacles. I think they're already creating another place and already started demonically possessing another place in the universe. And I got this before too. They got another place they already had in mind to go, and they're going to start working that place over too. You know, and that'll be the karmic, you know, whoever's living on that. Maar als je nu ziet, in feite, ja goed, ik laat het voor Janine. Het is voor mij nog moeilijk om het om dit moment als waarheid binnen te laten. Ik laat het binnen, maar ik kan het nog niet direct als waarheid volledig omhelzen of omarmen. Maar nu zegt ze eigenlijk dat ze ziet dat eigenlijk de demonen die ons duizenden en duizenden jaren hier beheerst en in slavernij gehouden hebben, dat ze weten dat hun spelletje hier gedaan is op de aarde. Het is finito voor hen. Dat ze eigenlijk al een tijdje eigenlijk bezig zijn met een andere planeet misschien, die dan minder in dimensie gaat zijn, die niet zo begint te trillen zoals de aarde nu, en wij ook die meegaan. En dat ze eigenlijk volledig gaan verhuizen en dan, spijtig genoeg, dan een andere planeet of een andere plaats eigenlijk, die lager trilt, terug gaan in feite demoniseren. Misschien dat ook die plaats dan op een bepaald moment zegt het is genoeg en ook hoger gaat gaan beginnen trillen. Maar goed, dat maakt dan eigenlijk op dit moment onze zaak niet uit, want dan zouden ze toch in elk geval bij ons weg zijn. En kunnen wij inderdaad dan de Great Awakening en kunnen we heel anders gaan trillen, heel anders omgaan met elkaar, verbinden zoals gisteren namiddag. Ik zeg het nog een keer, fantastisch mensen, je komt eruit, je bent vol van energie, je bent misschien wel moe fysisch, maar je bent vol van energie, dus dat is fantastisch. Place. I think it's off planet. They're going to need to figure it out just like we did. How to say no to these, you know, these creeps. Okay, so what else do we got? Not being really nice saying creeps, okay? You know what I'd rather be calling them? Wow. Okay, so we've got the Hanged Man. This is in the house of, so this is the house of Capricorn, so where they're headed. So that's where I got the idea. They're already hiding off planet, I'm thinking. Unless there's an underground whole community that's so big that they're already creating some of their yucky
enterprises somewhere else. Oh, they got a few more little surprises for sure. They got a few surprises, but every time they try to bring one. Je ziet dat de zwarte krachten toch nog, wat ik ook al zei, dat is een kat die volledig in de hoek zit gedreven, die al gekwetst is, die kan toch nog zeer gevaarlijk uit de hoek komen, dus het blijft altijd oppassen. En ik denk dat Janine dat nu ook zegt over de zwarte krachten, dat ze nog wat verrassingen en nog wat toeltjes gaan proberen uit te spelen tegen ons. Zoals dat gisteren zei tegen Ruben in de auto, de ding van de verschroeide aarde. Ze blijven maar strooien nu de laatste week met chemtrails. Niet meer omdat ze ons daarmee gaan kunnen tegenhouden, maar gewoon de verschroeide aarde. Als zij het niet meer kunnen hebben, proberen ze ons zoveel mogelijk te verheftigen. En ons zoveel mogelijk met een verhefterde omgeving achter te laten. Maar winnen gaan ze niet. Maar ze laten ons wel natuurlijk achter met zaken dat we moeten keihard opschonen. Run out, it gets squashed, or it doesn't go the way they wanted it to. But I don't think they're entirely out of little games that they play. They got a few left. And then we had that King of Swords right in the middle, King of Swords. The only thing left and what they're counting on is the mainstream media. So absolutely, the White Hats, I hope you're watching, you gotta take this down. Ja, de media moet je nu uitschakelen, mensen. Dat moet uitgeschakeld worden. I would personally give permission for all mainstream medias to be completely taken down, even by force. I say go get them. Yeah. So we've got the two, and yeah, I'm telling you, these guys, most of them have already left. Whoever didn't get rounded up and isn't at the spa or the various spa locations, they're literally off planet somewhere or already skedaddled, and they're setting up housekeeping some other place in the universe. Wow. Okay, let's have a look at what are the White Hats up to. I'm tired of cold calling. Introducing Lucia. The easiest. Just look at this, how much brighter it is than the last one. Let's have a look. This is the only dreary card, really. And we're going to talk about that. Okay, because that's in the financial house. Nu zitten we in de goede krachten, So die the mensen, White de witte House, krachten. the financial house, okay. Interesting. Something's coming to an end. Well, I think our In feite zegt ze, het is maar één kaart dat ze daar aanduiden. Ik kan zelfs niks van kaarten, maar deze blijkbaar hier, de droelie-kaart, dat ze zegt een beetje de minder goede kaart, en die gaat over het financiële. En nu is dat uitleggen dat dat in feite waarschijnlijk betekent dat eigenlijk, zoals dat ik ook zeg, dat ons financiële systeem was al kapot in 2008. Ze hebben ondertussen nog honderdduizenden miljarden bijgecreëerd. Onze economie is ondertussen afgedaald, dus logischerwijze is dat geld eigenlijk zo goed als niks meer waard. Het was al niks meer waard in 2008 en nu is het natuurlijk, ik zeg het altijd, je kunt beter misschien een euro of een dollar meenemen naar je toilet. Dan is dat misschien beter dan dat je eigenlijk je toiletpapier eraan bezondert, want toiletpapier gaat meer waard zijn dan eigenlijk die blaadjes dat wij dan eigenlijk nog altijd aan zien als geld. Maar dus daar gaan ze nu over praten, dat is eigenlijk het mindere, dat ze blijkbaar volgens daar bij de witte krachten nog niet volledig klaar zijn met dat systeem, die dan in feite moet het oude systeem overnemen. money systems ending. But there's something on the horizon that's safe. We're going to be safe anyway. So I'll start here. I'll start right there. I'm going to say. Belangrijk, misschien eerst de goede boodschap, zegt ze, we worden gered. Dat wil zeggen, het oude systeem moet sowieso afgebouwd worden, moet verdwijnen, want dat is de kabal die dat allemaal in stand geroepen heeft om ons eigenlijk in slavernij te houden. Dus hoe dan ook gaat stoppen. Maar trouwens ook van Klaus Schwab, een van de noemde ook de Great Reset. En to reset wil zeggen alles terugbrengen naar nul. Dus ook in de slechte wisten dat een systeem ook niet meer kon bestaan. Dus het is geen kwestie alleen dat we zeggen, oh ja, hocus pocus, alleen de goeie. Nee, het is sowieso kapot, mensen, en sowieso ook in het ene. Bij de slechte ging het gigantisch slecht systeem komen, dat ze eigenlijk klaar hadden voor ons. En de goeie proberen nu een goed systeem te maken die weer gaat gekoppeld zijn aan edele metalen. Dat je niet meer zomaar kunt gaan creëren wanneer je wilt. Je moet altijd dat tegenover waarde voorzien in feite, zodat het geld weer echt waarde heeft. Dat is belangrijk. The first house
is around finances, and we've got this surrender aspect in. So there's going to be some difficulty in the next couple of months around our finances, and the white hats know about it. I think a lot of it's been created. Dus wat ze ziet in feite, dat is dat ze de eerstvolgende maanden eigenlijk, gisteren hebben we daar ook al over gepraat met onze vrienden, die daar ook al echt mee bezig zijn. En ik denk dat er gigantisch veel mensen wereldwijd nu bezig zijn met dat feit van oké, als er geld op de bank staat en zo, wat kan er gebeuren? Gaat mijn geld niet kwijt zijn? En zo verder, wat gebeurt er? Ja, we weten ondertussen dat er gigantische inflatie, dat sowieso minder waard is, maar dan zit je met de keiharde feiten. Hij zegt, als het daar staat bij een bank en die bank zal omvervallen in de komende maanden, ben ik dan mijn geld kwijt. Want natuurlijk al die zogenaamde fondsen van 100.000 en zo, ik heb dat meegemaakt in Cyprus, ik was daar dan op dat moment, in feite, omdat ik daar heel veel was voor mijn werk op dat moment. Ik heb dat meegemaakt als Europa Cyprus failliet gemaakt heeft, dan kan je garanderen, het is zeker niet zoals dat je denkt dat het zal gebeuren, mensen. Dus vergeet dat maar, die fondsen zijn niet aanwezig, dat is psychologisch, dat geld is daar niet. Dus met andere woorden, de vraagstelling van oké, is ons geld veilig? Volgens Janine kan er wel inderdaad wat turbulenties zijn, maar is eigenlijk het geld wel in essentie veilig en zou het wel op een of andere manier vervangen worden? Maar we gaan verder luisteren naar haar. By, a lot of this whole situation's been known by, obviously, both sides here. The only people that didn't know about it, this was the rest of us humans, okay? And it looks like there's safety though, even though we have to surrender to, there's going to be some hiccups for sure. We've been talking about this for a long time. There is safety, and I've been getting that the whole time. Look at that Two of Wands. The Two of Wands says, we got this. They got this, okay? Something's good. I'm not saying they're saving us. I'm not trying to say that. I'm not sitting around waiting for Mr. T to come save me. Dus ik zeg niet dat de alliantie zomaar gaat komen en iedereen zo wat gaat komen pamperen en zomaar gaan zeggen, ja, we gaan je redden. Nee, wij moeten uiteraard, en je ziet dat ook bij ons, ja, kijk naar Italië nu, vrachtwagenchauffeurs die heel de boel gaan blokkeren. Kijk naar Nederland, een paar weken terug in Amsterdam, 230.000. In België, ja, oké, nog veel minder, maar toch ook al meer dan vroeger. Frankrijk die constant bezig is met de tweede revolutie, Australië die door de dringen breekt van de politie, Roemenië die met miljoenen daar staat. Overal mensen ter wereld, overal is de revolutie echt uitgebroken. Dus je moet nu echt wel blind zijn eigenlijk om dat niet te zien. Dus als de allianties uiteraard wereldwijd dat zullen zien, is het moment natuurlijk gekomen dat zij dan ook bovenaf gaan moeten ingrijpen en dat wij van onder en zij van boven in feite en dan de kabal tussen onze sandwich en dan is het gedaan met hem. Okay, that's not how I think at all. Okay, but I am saying that they're doing a lot of good, and honestly, if it wasn't for this bunch, we'd all be complete, well, a whole lot of us wouldn't even be here anymore. Okay, if those dark hats had their way. Ja, dat zeg ik ook altijd. Dit bewijst dat de donkere krachten, de demonen op dit moment zeker niet de grootste macht hebben in feite, is dat mensen zoals dat ik zit hier ook maar te roepen en te tieren, zaken te bekijken altijd, die duidelijk maken wat dat de echte waarheid is. Maar ik denk eerlijk gezegd dat mensen ook wereldwijd in feite dat we wel degelijk al zouden bezoekjes gekregen hebben of vragen van wat is dat allemaal dat je daar verkondigt en zo enzovoort enzovoort. Dus als we gecensureerd worden, het is altijd door big tech of door media die zitten liegen, maar eigenlijk in essentie de operationele krachten doen niets. Dus dat is wel een teken aan de wand natuurlijk dat de zwarte krachten zeker niet de hoofdmacht uitmaken. I think would be absolutely marched into, those kind of, what is our guy's name? Klaus Schwab. That creep Klaus was talking about. The creep, yeah. Agenda 2130 or whatever. I can't remember what it was called, but it was like the idea of you'll have nothing and be happy. Okay, because we all... Ja, dat kennen jullie. Dat is een grote uitspraak. Je gaat dus niks niet meer hebben, mensen, maar je gaat heel gelukkig zijn. Ah ja? Je gaat niks niet meer hebben, mensen. Dat is dus ook de United Nations. Ze zeggen dat klaar en duidelijk. Je gaat niks niet meer hebben, mensen, maar je gaat heel gelukkig zijn. Oké. Misschien wel sommigen, maar zeker ik niet. En ik denk dat de meeste mensen daar ook niet mee akkoord zijn. Either just all literally have no
self left, so our souls would all be stolen from us, and we'd be walking zombies. That's why all those zombie movies all die wanted us, films, and that was yeah. one of the timelines you could have went down. Mhm. Okay, so we're not going down that timeline. I don't see it. Ja, we weten ondertussen dat heel de filmmakerij, Hollywood is trouwens zo goed als leeg nu, dat al die filmmakerij en al die films dat ze tonen, ja, die demonen, dat is blijkbaar hun karma, moeten tonen aan ons. Het is wel verdoken, maar moeten tonen wat dat ze van plan zijn. Dus we hebben inderdaad heel veel zombiefilms en alle soorten toestanden die dus op ons afgeschoten werden. Die horror, die smerige films in feite, dat dan mensen naartoe keken toch. Begrijp het nog altijd niet waarom je dat doet, maar goed, ja, die dat toch deden. Maar eigenlijk toonden ze daar constant eigenlijk de waarheid, wat dat ze eigenlijk met ons van plan zijn. And I say, no way, not on my watch, we're not going. It's not going to happen. Okay, anyway, so it looks like money situation is going to get a little wonky, but guess what? And we'll just have to put up with a few things that are frustrating. Okay, I prefer that to being a zombie. Thank you very much. And but I get there's going to be something really positive on the other end of all that trouble. Nou, publiciteit. Je kunt er wel mee bij YouTube zeggen. Mooi. Bye bye, ja, inderdaad. Okay, so they got this. Okay, so they got a plan for that. So that's good to know. So we've got the Four of Wands. So that's so this is where their focus is and intention to see us through a whole new world. So their focus is not demonic people. We don't have the demonic. These guys. Dus je ziet duidelijk dat de witte alliantie, de witte krachten, de goede krachten in feite, de wereldwijde alliantie echt heel goed voor heeft voor ons. Ze willen een heel andere wereld creëren samen met ons, dat alles vanuit het volk komt en alles voor het volk is. En geen enkele andere reden. En dus daar zijn ze volop bezig met dat eigenlijk te bouwen. We're not just replacing one bunch for another bad bunch, okay? Like a lot of people write me and they're fearful of that. It's not the case by the look of it. In fact, their ego selves coming up as this independence, the very thing that's plaguing what they actually want and how they present themselves to the people and what they want for everybody is that we become sovereign beings. Wat dat zegt wel, en dus de witte alliantie in feite, waarschijnlijk ook met buitenaardse wezens die ons helpen, want anders zou je die andere buitenaardse wezens, die reptielen, draconiërs, in feite niet buiten krijgen. Ze zijn te sterk voor de gewone mensen, denk ik. Wat dat er echt bezig is, ja, ik ben nu mijn draad kwijt, mensen, maar ik verder luisteren. Sorry, ik was te ver gaan met die reptiliëns en zo. Nee, inderdaad, wat dat de witte alliantie echt wil, is natuurlijk dat we echte soevereine burgers worden, echte vrije burgers, die in feite met elkaar empathisch, compassieus, verbinden met elkaar. Dat soort zaken in feite gaat de toekomst vormen. Kleine entiteiten, weer bioboeren rond ons, verstaat. Kleine entiteiten weer ook een stuk terug gaan ja, als ik ga zeggen, uitwisselen met elkaar. Niet altijd alles voor geld. We hebben natuurlijk wel een stuk geld nodig voor bepaalde zaken. We leven toch in een complexe maatschappij, maar heel anders mensen. That's what the white hats and the alliance want. And don't you want that too? And you know what's interesting? Humans are resisting it. That's why they're walking around with like things over their face. Ja, het is inderdaad zo. Je moesten al die mensen die nu in hypnose leven, zoals wij, gewoon rechtop staan en zeggen: nee, we nemen dat niet, we doen geen mondmasker aan, we aanvaarden niet dat we sanitaire passen, niks van. Maar er zijn er nog altijd, zelfs nu zie je nog altijd mensen in een auto rijden alleen en ze hebben zo'n mondmasker op, zo'n pamper op hun mond. Ja jongens, kom aan zeg. Het is logisch dat de alliantie moet wachten tegen dat soort mensen. Alhoewel, ja, ze gaan niet kunnen blijven wachten, want dat soort mensen zitten misschien zodanig in de hypnose dat er iets heel ergs gaat moeten gebeuren voordat die mensen wakker gaan worden. I can't believe the resistance to people's freedom. People are resisting being sovereign beings. I've never seen anything. They're so dumbed down by education, religion, and all of these ways that the dark hats have been dumbing them down for hundreds of years. The media, if you still watch the media, honestly,
That, you know, that's right there, that's the other. Ik zei dat 1000-maal, hè. Gooit dat moet de tv natuurlijk, als ik dat zeg bedoel ik dat niet letterlijk. Hè. Gooi je tv buiten, hè. Gooi je radiootje buiten, bekijk geen kranten niet meer, doe dat allemaal niet. Gebruik je tijd om via DuckDuckGo interessante zaken te gaan zoeken in feite. Het kan gaan over gezondheid, het kan gaan over alle soorten zaken dat je kunt voorbereiden voor de nieuwe wereld, mensen. Hè. Maar stop met dat hypnosebakje te luisteren en zeker dan niet naar de typische journaals en alle soorten, wat is het allemaal dat ze daar tonen, ook de series niet meer. Want daar ook werken ze op je onderbewuste, zelfs daar zitten die smeerlappen ook alle soorten berichten in te verwerken, zonder dat je het beseft, maar ons onderbewustzijn neemt het op. Dus pas daar ook niet op, mensen. Big sign, you know, that you're not seeing the world the way an evolved soul would see it. Okay, you couldn't be. Okay, because the media is literally the demonic plan. And it's the programming. Okay, so see this four here? Humans are resisting it, but the alliance white hats see themselves and the rest of humanity as independents and sovereign beings. They're not trying to be everybody's guru. Okay, Yeah. so that's good news. That's really good news. Okay, so right at the root here, we've got, so in the home, so they're being very careful. So in the root of their organization, the home of their organization, they're being really careful and taking things, being cautious and careful. Ze zijn zeer, zeer voorzichtig, de witte alliantie. Hè. Dus proberen ook zodanig de zaken te doen dat er zo weinig mogelijk, zoals dat we zeggen, casualties, slachtoffers zullen zijn. Maar in zo'n grote oorlog die nu aan het woeden is, mensen, ja, het is logisch dat er daar x aantal slachtoffers zullen vallen. Hè. Dat is al altijd zo geweest en het zal zeker nu niet minder zijn, want de oorlog die nu woedt is veel, veel groter dan alle oorlogen dat we al ooit meegemaakt hebben samen. Okay, and they're in particular concerned about the children. So they need the kids to be rescued and out of those tunnels, as many as they can rescue out of there. They need children that are currently being trafficked to be, for that to stop. We've got the Queen of Cups. This is in the house of creativity. And then the Three of Cups, or the Queen of Cups. Okay, so there's a little bit of, I feel like there's a big push towards human creativity around healing, and so getting creative in our healing and with the way we see our health. Okay, so interesting. Je ziet ook een grote creativiteit naar de toekomst toe, hoe dat we eigenlijk omgaan met onze gezondheid. Maar uiteraard dat wil dan ook zijn hoe we gaan omgaan met onze voeding, met hoe dat we water drinken, hoe dat al deze zaken zijn belangrijk in een volledige cocktail naar je gezondheid toe, naar het bewaren van je voertuig, je lichaam, zo goed mogelijk proberen gezond te houden of gezond te maken als er iets scheelt. En dat zie je eigenlijk dat we enorm creatief gaan zijn, want het is logisch, er zijn enorm veel patenten rond gezondheid die nu geblokkeerd zijn door de kabaal, die in feite ook gaan vrijkomen. Dus het zal niet alleen nieuwe creativiteit zijn, maar ook creativiteit dat ze geblokkeerd hebben van vroeger, die nu gaat bovenkomen. And just get this health feeling around it. Thinking more creatively and allowing ourselves to be more creative with the way we see our health. I feel like that they want us to celebrate our health again. Okay, I think the dark hats have long been, of course, a lot of people already knew this for many years before I figured it out, but have long been feeding us, toxins in every way, from every direction. En door al ons voedsel is dus echt letterlijk en figuurlijk vergiftigd. Het is juist maar dat we het nog overleven, omdat we ook paar sterke lichamen hebben dat we gekregen hebben van God. Maar het komt erop neer in feite dat ze ons op allerlei niveaus, hoe meer dat je daarbij bij bewuste wereld, binnen bewuste burgers, zijn daar ook mee bezig om te kijken. En je ziet dat echt, is, hoe dieper je erin graaft, dat is echt vuiligheid. Dat is een vuiligheid om ons echt te vergiften en kapot te maken. Feel like a big part of the cold calling, introducing Lucia. The easiest what the Alliance White Hats want is for people to remember
that we're creative and really good at taking care of ourselves. And also if we understand our body and start trusting it again, we're actually we're invincible practically, right? It's just that we've had generations of things sprayed at us. Ja, het is waar, dus ik ben nu wel geen Bijbelkenner, maar het is toch zo dat, uiteraard in de Bijbel is er enorm veel die weggestoken wordt voor ons, dat we hopelijk allemaal gaan weten. Maar het komt erop neer in feite dat, dat je dat echt kunt zien in het Oude Testament, dat ze spreken, ja, die was 750 jaar als zij vertrok, in feite, die was 395 jaar oud. Dus volgens mij zijn we gemaakt om op een heel andere manier om te gaan met ons lichaam en dat we zelf gaan kiezen wanneer dat we zeggen, oké, onze opdracht hier op de aarde is gedaan en nu vertrekken we, zo simpel. En we gaan ook weten hoe dat is, niet meer zo nu met pijn en dergelijke, maar op een heel andere manier gaan we terug vertrekken naar misschien een andere opdracht. Put in our food and we still survived somehow. Okay, we're doing actually pretty good considering what they've been doing to us. Okay, just think of it that way. I feel like there's this desire by the White Hat Alliance. They really want us to celebrate how powerful, creative, and how good our health really is. I think humans are really happy. Dus ik denk dat de alliantie in feite eigenlijk zo wil hebben dat we vieren en blij zijn, omdat we eigenlijk echt beginnen te beseffen wat eigenlijk een mens eigenlijk in essentie echt is. Wie en wat en hoe en wat zijn wij in feite. Dus we hebben er geen enkel benul van wat we eigenlijk echt zijn. Ja, de Kabbal heeft dat allemaal weggedoen voor ons. Powerful, I really do. And this bunch seems to agree with me. Okay, so we've got the High Priestess across from the 10. This is amazing here. This is in daily work, daily routines, the House of Virgo, again, a health house, and the 10. So secretly, so working on the behalf. So a lot of the things they're doing in secret, they believe, this is what they believe, are for the good of the human race. So they're doing a lot of things in secret, and yes, they are. And it's starting to tick a lot of people off, let me tell you. Okay, but I feel like they believe it's for the good of humanity. So that's their intention. So the intentions are looking good by this bunch. That's good to know. Okay, so this would be the house of, so the 7th house of relationships. Oh, interesting. So the relationship, for instance, with us, with the rest of the humans. So a lot of people don't even know they exist. They're hesitant to come right in the face of humanity just yet. They're being careful. So they're keeping some people know they exist, but they're keeping themselves more in the background. So they're not trying to, like I said, they're not trying to be heroes or anybody's guru. They're doing this because they got to live on the earth plane too, and so do their families. But surrendering to being open to all of them. Okay, so we've got the chariots here. So that's the house of Sagittarius. So their philosophy. These are really well aspected, by the way. They want travel again. They want travel. They want people to do good. They want our wings to stop being clipped because the chariot gives a lift up, especially to. De alliantie wil ons dat we echt onze vleugels kunnen open doen. Niet meer ingepakt zoals dat we nu zijn. Nee, dat we echt compleet kunnen openzwaaien, mensen. Dat we dus echt gaan kunnen genieten van deze wereld. Zij denkt ook dat we minder en minder gaan denken in de toekomst. Dat gaat niet rijk zijn, die mensen. Dat we grenzen gaan afbouwen. Dat we kleinere entiteiten gaan hebben. Dat ook misschien de landen in feite heel anders gaan. Dat ook gaat verdwijnen. Dat we met kleinere entiteiten gaan werken in feite. En dat we vrij gaan reizen. En vrij gaan met elkaar verbinden. Ja, het is logisch. Je kan moeilijk naar een nieuwe wereld gaan als je terug gaat alles gaan beperken. Hij moet dit, hij moet dat. Nee, dat gaat in feite, maar dat gaat natuurlijk niet terug. Maar dat moet stilletjes aan gevormd worden in die nieuwe wereld, mensen. En ik geloof daar echt in wat Janine zegt. Businesses and or people that are inspired to do well in the world. So they want that energy again. They don't want to just pay everybody to sit around at home like the bad guys wanted. Wat hebben ze hier nu met YouTube? Zeg, zoveel reclame vandaag. Je suis Janine-Macht. Mon fils. Okay, so the humans that we're going to be allowed to be left, we're going to be literally just sitting in little boxes, okay, not owning anything and getting paid, a couple of $1,000, whatever that would be worth after this whole spiritual war was over, okay? This was what the bad guys had planned for us. We're going to sit in little boxes till they needed us, okay? And then they, all the programming, they would just
trigger something in us and we go do their bidding. Okay, that's what they wanted us for. Okay, and all kinds of horrific other things. And so we wouldn't even have any will, no independence, and we would own nothing. Wow, that sounds really good, doesn't it? It's like, no. Okay, that's the exact opposite of what the White Hats want. They want us to travel. They want us to have our businesses thrive. They want us to have independence. They want us to be sovereign beings. They want us to be abundant. Yeah. So, okay, I'm liking these guys. Yeah, I always got a feeling. Dus waar dat de zwarte krachten in feite ons volledig alles gingen afpakken. Dus zoals als we nu met een leasing en al die leningssystemen, dat is eigenlijk al, ja, nu begrijp ik dat volledig, met wat dat ze bezig waren. Dat we, dus nu ook dat ze zo gezegd, je buurman zijn tuin mag binnenkomen, dat al dat toestanden dat ze proberen door te voeren. Ja, je begrijpt dat ze daar wel een mix van maken, dat we eigenlijk niet meer echt weten wat dat van wie is. Zij gingen alles beperken zoals dat ze nu doen. Mag niet meer reizen, mag niet meer binnen als je dit niet doet. Je moet 35 inentingen of je mag dat niet meer doen. Je moet QR-code, je moet dit, moet dat. En de witte alliantie in feite de goede krachten willen. Dat we ook weer kunnen reizen, dat we verbinden, dat we dansen, dat we huggen, dat we blij zijn. Dus compleet het omgekeerde van wat dat eigenlijk de swaap van de Great Reset, met heel die situatie van een World Economic Forum en de United Nations en al die toestanden daar rond mensen, wat dat ze eigenlijk waren. Dus het is juist het omgekeerde, we gaan naar abundance, we gaan naar weelde, naar welzijn, naar gezondheid, naar blij zijn, verbinden met elkaar, niet meer elk zijn eigen identiteitje, deze keer, nee, terug zoals vroeger en nog veel verder, verbinden met elkaar, in groepen met elkaar, praten, s'avonds niet meer naar dat bakje zitten kijken, maar zoals gisteren zaten we dan al aan de kampvuurken en zo, magnifiek mensen, dat is eigenlijk wat dat de mens nodig heeft. En dan zijn je heel gelukkig. Het is heel simpel, mensen. Dan al die moeilijke dingen dat ze ons opleggen, hebben we niet nodig. Hoe simpeler dat is, en hoe gelukkiger dat je bent, dat is wat dat over gaat. Een goede babbel, een goede hug, wat zaken bespreken met elkaar op dezelfde golflengte. En je energie is top, je immuniteit is top, alles is top. Dus al die rest hebben wij niet nodig, die ons opgedragen geweest is met nog een iPhone bij en nog dit, dat allemaal niet nodig, mensen. Much like this, and I'm really feeling good about this. Okay, we've got the Page of Wands, so that's a vision for the future, because that's the 10th house for the children. And the whole thing. So this is one of the most important cards in a zodiac spread is the 10th house, so the house of, so it's where they're headed, where the big vision is for the children. So for their children and their children's children, but also for the children that have been affected by this demonic, the practices of the demonics. Okay, so now we've got the Three of Cups, so that's the house of Aquarius, so the big picture of things. Celebrating our creativity again, celebrating all the ways that healers... Er wordt veel celebrating, dus blij zijn, vieren, blij zijn, alles samen. Healers, spiritualists, psychics, intuitives, all the people that have been repressed and put down, herbalists. Herbalisten, ja, natuurlijk. Medicines, as long as they have integrity, they're going to be celebrated. Alles dat we vergeten hebben gaat terug moeten komen, inderdaad. Intuïtieve mensen, spirituele mensen, herboristen, die dus terug inderdaad de dingen wat de natuur ons automatisch geeft, voor ons te genezen. Gisteren bij de dame, de gastvrouw Doreen, hebben we dan nog wat thee kunnen kopen, combinaties voor je gezondheid, erover praten, en dan zeggen hoe kunnen we dat doen, hoe kunnen we dat doen. Fantastisch mensen, dat is het leven. Al de rest is opgelegd door de kabal, slavernij. That's the plan these guys had for us, is to take all the tethers off of all of that creativity and take things out of the hands of big pharma and out of the hands of the medicine, okay, the medicine industry, which is literally the make people sick industry. Okay, so doctors and, you know what I mean? I gotta say, I'm thoroughly disgusted with all organized religion. I've always been, but now the medical system, I've always suspected it, and now to me it's just like, yeah, anybody still in it after the dust settles on this is yeah.
I've got no respect for me. None. Ja, hier dus een oproep naar dokters, verpleegkundigen, iedereen die nu momenteel in het, laten we zeggen, kabal gezondheidssysteem aanwezig is, dat ze echt nu moeten echt wakker worden. Nee, mag niet vergeten, in Nuremberg zijn er veel dokters en verpleegkundigen en zo verder ook opgeknoopt geweest. Ik ga bij niet zo woest, dat gaat niet aan. Die mensen dus, die zijn nog een keer verwittigd. Probeert mee te gaan nu, probeert te begrijpen wat er aan de hand is. Ga zeker niet bepaalde mensen inenten of noem maar op, omdat je zogezegd opgedragen bent. Dat gaat dus niet werken, die mensen. Binnenkort ga je dus echt, ja, gaat er een heel grote probleem komen als je nu niet optreedt om mensen te helpen en mensen te beschermen. In plaats van in te gaan op die inentingen en dergelijke. Dus verpleegkundigen, dokters, noem maar op. Wees toch in feite verwittigd dier, dat je nu nog vlug omturnt, misschien nog een aantal zaken terug kunt goedmaken, want anders ga je, het volk gaat echt heel kwaad zijn op jullie, maar heel, heel kwaad. Ik spreek niet van mezelf, maar ik kan je garanderen, begint eraan dat vlug om te draaien. Okay, so even if you're trying to do good in it, if you haven't figured out how demonic it is, through this whole situation, 2019, 2020, and 2021, if you haven't figured it out by then you're not smart enough, to be even watching the video. Okay? Because the medicine industry, the medical industry, is literally the gas chambers of this war we're in. Literally. Yeah. And there's willing to be paid to do. Er zijn gelukkig meer en meer hele goeie die ons echt willen beschermen, wereldwijd, overal. Goede dokters, goede verpleegkundigen, echt mensen, toffe mensen. Maar ook de anderen moeten nu echt wel beginnen begrijpen dat het niet meer, ik zou zo bijna zeggen, het is al 1 seconde voor 12 mensen. Echt, niet meer veel tijd hoor. The bidding of the dark hats. And at the top levels, but a whole bunch trickling down to the lower levels too. So if you're not questioning the practices that are going on and you're working in a hospital, there's kind of something wrong with you. Okay, you're not on the good side. Okay, so you're gonna have to wait then you know what up. Okay, before it's too late. And you're one of those, you're gonna be branded as one of those. Trust me, it's not gonna be pretty here for that much. But anyway, so here we've got, the 12th house, the spiritual message, even though they're being really secretive, it's for the good of humanity. They're doing it for the good of humanity. And I know that sounds scary, but I've never personally been in any lifetime that I know of for sure, been in this big of a battle with the dark hat bunch. I'm sure I've been battling them throughout lifetimes, but not to the degree that we're actually taking them down this lifetime, you guys. Ja, this bunch is huge. De kabal wordt afgebouwd working in nu. the background on our behalf. And not to say we don't have our part to do, because we absolutely do. Thank you so much for watching my video. Dank u wel, Janine. We gaan het scherm stoppen. Ik wil nog iets tonen aan jullie mensen. Ik heb een videootje beluisterd met Zev Selenko. Dat is die dokter van New York, die Joodse dokter van New York, die 7000 mensen gered heeft, die ook genomineerd is voor een Nobelprijs, die genomineerd is voor de medaille van de presidentiële medaille in Amerika. Kortom, heeft ook president Trump geholpen in feite als hij ziek was. Dus iemand die echt weet over wat hij praat. Hij heeft ook in feite zijn eigen, laten we zeggen nu zijn eigen, kan ik kijken, de naam hier, dus Z-stack noem het. Hij is een eigen supplement gemaakt in feite. En ik heb het afgedrukt. Hopelijk ga je dat kunnen zien met dat cameraatje. Maar je gaat zien, ik heb altijd gepraat, je moet over vitamine C nemen mensen, vitamine D3, zink en quercitine. Omdat we hydroxychloroquine en ivermectine geraken we niet op dit moment in België. En in heel veel andere landen ook niet, omdat de kabal dat weggeduwd heeft voor ons. Dat ze weten dat dat ons geneest en dat we het dus niet mogen hebben. Dus, maar ik ga nu tonen wat dat hij zelf in zijn supplement gestoken heeft. Hopelijk gaan jullie dat kunnen zien. En ik kijken, voilà, dat je dan later kun je het dan stilleggen, zie je dat. Supplement Facts heeft dat hij zelf gecreëerd hebt. Je kunt dus inderdaad ook gaan kijken naar zijn site, als je meer wil lezen. Maar je ziet duidelijk vitamine C, vitamine D3,
zink en quercitine. Hé mensen, voor jullie te helpen. Ja, voilà, alstublieft. Tot het volgende filmpje, mensen. Ah ja, vergeet niet het duimpje te zetten, dat je de like. Vergeet niet ook voor jullie meer en meer dus te abonneren, ook te notifiëren met het belletje. Deel alsjeblieft ook de filmpjes, mensen. Deel ze, daar gaan nog heel veel. De multiplicator zal zorgen dat er veel meer mensen het kunnen horen wat ik vertel. Ook bijvoorbeeld nu met die 4 ingrediënten, dat de mensen kunnen voor te genezen of voor zich te beschermen. Deel dat zoveel mogelijk mensen. Doe mij dat plezier. Doe ook het plezier aan de mensen die het zo gaan kunnen horen. Voilà. Doe dat mensen. Ik dank jullie daarvoor en tot het volgende filmpje. Dag!